Ben je bij de convenantondertekening van het project Better Wetter? Ja, wat houdt dat project precies in? Had heel veel zaken in. We merken aan alle kanten als provincie, maar ik als gemeente en wetterskip, dat bijvoorbeeld het pijl van het groenwetter, dat nogal wat invloed heeft op de landbouw onder andere. Maar ik op oorzaken, recreatie, toerisme, oftewel de hele ontwikkeling van dit gebied hier. Nou, daar willen wij nationaal de goede dingen van. En de keus is dus dat net achter een tekentafel te verzinnen, maar dat maar de meerskip van. Er zijn mensen uit het boerenveld, ben je maar ondergang geweest, mensen uit de recreatie. En daarmee zorgen we hoe kunnen we het beste omgaan met de wetterstaan, met wettermaatregelen en hoe kunnen we het gebied het beste betjennen. Het is dus belangrijk dat Friesland in haar kracht komt te staan. En wat ik bijzonder aan dit project is dat we dit misschien al nog, dus net alleen nog de oerheden, maar ik de meesten uit het veld, zelfs in dit geval. En ik denk dat dat een plus is op het gebied waar Friesland en dit stukje Friesland echt op zitten wachten. Het is een verbindingsproject tussen Squallen onder andere, die met techniek ondergaan gaan. Maar ik met de Friese Milieufederatie, die ik eigen ideeën, goede ideeën heb van hoe kunnen we met onze landschap, met onze omjouwing omgaan. De oerheden, we moeten de veengraaide-problematiek ik nog een oplossing, Jan, want dat is net eenvoudig. De provincie had een veengraaide visie, maar dat is nog wat papier en dat moet in uitvoering komen. Nou, al die dingen bij elkaar optelt, is dit project Better Wetter. Hoe komt dat die ontwikkeling nou ineens in zo'n sneltreinvaart is? Toch twee dingen. De centrale as wordt bouwd, maar daar doen we een gebiedsontwikkeling omheen. Dus hoe passen we de dik in het landschap in en kunnen we weesken uit de streek betjennen. Daar is dit project erin van. Ja, en de tweede reden is, wij hebben een protemeesk hier in Friesland die je graag de schouders onderzetten wil. Als dat net heeft, slaagt het project ik net. En als provincie, zie je hem daarin adviserend wezen en een yield zitten of zie je meer dan? Yield zitten en adviseren, die twee zaken. En uiteindelijk kan de meerskip dan het beste haar werk doen.